Het programma van het 27e Preuvenement, dat traditiegetrouw het laatste weekend van augustus plaatsvindt, is bekend. Dit jaar staat het thema muzikaal menu centraal, waarbij het gaat om een combinatie van muzikale en culinaire smaken en sferen. Dit jaar hebben we gekozen voor het thema muzikaal menu, omdat het toch zo is dat de laatste 25 jaar de stad Maastricht culinair een enorme sprong voorwaarts heeft gemaakt. En als je gaat nazoeken hoeveel verenigingen en instellingen dit jaar in het Maastrichtse 100 jaar, 125, 200 jaar bestaan, zijn er ontzettend veel verenigingen. Dit jaar proberen we de muzikale sferen en de culinaire smaken aan elkaar te verbinden. En hoe gaat u dat thema precies vormgeven? Donderdagavond om 7:30 in het theater aan het Vrijthof. Daar zal een opening plaatsvinden door 2 van de jubilerende verenigingen. LSO Maastrichter Staar, die geven daar een miniconcert. Tegelijkertijd zal een 3e jubilerende vereniging, de Blauwe van Wolder, Wilhelmina, door de stad trekken. Wij proberen dus die jubilerende verenigingen te betrekken bij het Preuvenement. Maar daarnaast de aankleding, de kiosk, maar natuurlijk ook de Preuvenengids en zeer zeker de Preuvenenlappen staan allemaal in het teken van muzikaal menu. De organisatie zoekt naar nieuwe onderdelen om het Preuvenement uniek te maken. Zo ook dit jaar. Binnen dat muzikale menu hebben we dit jaar op zaterdagmiddag en op zondagmiddag geen muziek voor de eerste keer vanaf de kiosk. Maar we vragen 5 groepen om rond te trekken op die middag. Dus onmiddellijk na het zondagconcert om 2:30 zal er dan 5 groepen die op het Preuvenement, maar ook langs de straten in het Maastrichtse rondtrekken in het kader van dat muzikale menu. Dit jaar hebben we natuurlijk ook weer 5, 6 restaurateurs nieuw. Maar daarnaast zijn er natuurlijk ook al restaurateurs 27e Preuvenement. We hebben 2 deelnemers die voor de 27e keer deelnemen. En 2 deelnemers die voor de 26e keer deelnemen. Het Preuvenement leverde vorig jaar een recordbedrag van €151.000 op voor goede doelen. De organisatie hoopt dit bedrag ook dit jaar te evenaren. U kunt komen preuven en luisteren van 28 tot en met 31 augustus.